Wat is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het woord van God, werkelijk in de taal van het hart. Word vandaag nog donateur en help ons dit werk voor te zetten. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori. Dit is SBG Tori. Lees, leef en geef de Bijbel. Dit is een bekende slogan van het Surinaams Bijbelgenootschap. Maar wat wordt precies hiermee bedoeld? In de slogan zitten er 3 acties, namelijk het lezen, het leven en het geven. Het lezen. Je leest om te ontdekken en te begrijpen. Door de Bijbel te lezen kan je meer over God te weten komen. Zijn wil en zijn principes zijn in de Bijbel verwerkt voor ons. Iki dino sing digawe karo Gusti. Ayo podo bunga-bunga lan seneng-seneng. Dis na ade di masra win afeti. Mekwi prisiri, mekwi bretif dati. Psalm singi 110 IT apis di marki 20 na fo. Vervolgens is het de bedoeling dat we hetgeen we ontdekt hebben gaan begrijpen. En begrijpen doe je onder andere door de Bijbel te bestuderen. Wanneer we de Bijbel hebben bestudeerd en de boodschap begrepen hebben, kunnen wij dat toepassen in ons eigen leven. Het leven. Het toepassen van het woord van God zorgt voor groei. Wanneer Bijbelse principes nageleefd worden, kunnen anderen beïnvloed worden om hetzelfde te doen. Dit zorgt voor veranderde levens, veranderde leefgemeenschappen en zelfs veranderde landen. En dan nog het geven. Het geven van de Bijbel aan anderen, zodat zij het ook kunnen lezen en God kunnen leren kennen. Ondersteun het werk van het Surinaams Bijbelgenootschap, zodat uiteindelijk iedere Surinamer God kan leren kennen. Lees, leef en geef de Bijbel. Bedankt voor uw aandacht. Dit was SBG Tori.